Wie willen even verder praten met de meesten in de ziel. Dat zijn al jij studenten van de Thorbecke Academie. Dezelfde squallen dat Arno Brok op zitten had. Nou, als dat geen succesnummer worden is, dat belooft dus nog heel wat voor deze toekomstige leiders, bestuurders, et cetera, van uw loon en provincie. Maar meneer Brok, ik wil toch nog even weten, want je zijn er bin iets van zo'n uitstellen die we hebben van goh, hoe het samen misschien kunnen om dat bestuur te vernijen. Kun je er nog eens 1 of 2 nemen? Ja. Nou, Ian, waar de steden al van zijn, dat zou wel aardig wezen, is om een digitaal platform te maken waarbij elsenien of mensen die dat graag willen, op een digitale wijze participeren kunnen in de provinciale politiek. Nou, dat zullen we nou aansluis uitwerken. Dus dat budget, dat mensen bij wichtige vraagstukken via de computer vertellen kunnen, binnen ze daarvoor of tjen. Dat is een concreet uitstel. Een uitstel is om een burgerbegrutting te maken. En ik wil een nieuwsgierig, maar dat is dan weer wat. Burgerbegrutting? Nou, dat gewoon inwoners van Friesland zelfs streekrecht meer wat vertellen kunnen over de begrutting en net alleen maar het Friese parlement. En een concreet voorbeeld is, dat is echt wel wat voor de bestuurders en voor de politici, maar wel nieuwsgierig, is om de volgende formatiebesprekingen live te streamen. Nou ja, dat is een leuk idee om dat live te streamen. Maar om net meer als in het verliezen de grootste partij als eerste ontzet te zetten bij die formatie, maar dat ook op een orenwijze te doen en de steden zelfs in de brede zin meer positie te gaan in dat traject. Nou, dat is ook een uitstel, maar de steden moeten haar zelfs nog uitspreken over de punten die ze graag honoreren willen. Ja, dus het zijn uiteindelijk wel de steden die kiezen hoe je we veroorien. Vanzelf. Ja. Het is binnen de steden die ook loeker binnen van dit project van bestuurlijke vernij, net het college van deputaire steden. En hij je wel eens dan in steden zijn van nou, als het toch gaat over de beloeken van meesken, begin daar nou al mij in het betinken van hoe je meesken beloeken kennen, of door ze dit eerst op eigen mannenboert? Nee, dat is nou precies wat de steden willen. Verleden week hadden we ook een retraite hongen, maar de 12 fractievoorzitters. En die zitten wat in van ja, wij willen wel los, want we zijn na de verkiezings, we willen wat bestuurlijke vernijing, maar we willen pas echt los als we echt fysiek en via de computer mooi vriezen, praten kunnen over uitstellen. En ja, dat is dus op dit stuit echt een probleem. Dat fysieke contact, dat had ik zo niet gezegd. Ik zou zo graag even bij je zitten willen om even wat langer. Nou, dat mooi al net, dat kind al net. Nee, maar het mooie is, meneer Brok, ze ben je nou vol. Dus we kunnen nou alvast voor mij beginnen. Ja, beste studenten, ik ren mij een orometerstok om. Daar kun je dus in praten. Wees gerust, ik ga me verzekeren, als er in praat heeft, of als iedereen in praat heeft een oor krijgt hem, dan dat is dat mij van het RIVM. Dus ik ben eens even benijd. Meneer Brok zei, ja, het is eigenlijk net meer houdbaar dat het enige is één keer in de Saffeletiert stemmen het zo oorsmatten. Waar is het helemaal eens en waarom? Ja, en als die zelf even voorstellen wordt, dan weet ik waar onder het wit is. Ja, ik ben het er verslaan maar eens. Ik ben Hapte de Hoop, 22 hier en tweede hier student bestuurskunde en als ik Rierslid in Zuidwest-Friesland. Dus ik ben blij dat de heer Brok hier stappen in zet. Maar wij hebben al die nota, ik heb een pensioen en ik me op, ik moet het toch kwijt. Er valt me toch wel over dat er een heel belangrijk ding mist. En dat is in dat het stuk 18 pagina's lang is en er komt net één keer het woord jongerenvar. En dat vind ik tierenspietig. Wij hebben in Friesland een vergrijzing die het ongelooflijk aanneemt. De ouderen het zien hier binnen 13.000 minder mensen onder de 24 in deze provincie. De vergrijzing neemt alleen nog maar ta. En dat betekent dat jongeren steeds minder invloed hebben op onze democratie. Jo, hier naartoe de Senaat. Nou, ik heb een beter idee, een jongerensenaat. Wij willen voorop rennen als Friesland. Dat ga je zijn. Nou, wij rennen net meer voorop. Als je zeggen in Gelderland. Er is al een kindercommissaris van de koning. Er is een jeugdparlement. Ik had nog wat zien ideeën. En ik zie je ook wat mooi aan nooit van de jongen, want ik heb wat bij me. En dat is een handboek jeugdparticipatie. Ik hoop dat je ook trollen is en dan kunnen we de volgende keer maar je alweer mooi op praten. Want ik ben blij met de inzet, maar het valt me toch wel over wat er voor jongeren dienen wordt. Dus ik hoop dat je ze even mooi nemen, dat je dat lezen. En dat er acties in ondernomen worden. En dan kunnen we door letter grif hoe verder praten. Nou, ik wil er eigenlijk nog wel even hoe verder praten. Ja. Ik wil er nog wel even verder praten. Ja, meneer Brok, die binnen de jonge Rijn heel Vietnam en oren provincies. Als je even om je heen vregen hier bij orencommissarissen, dan hier een heel soort al te witten kom ik in. Ja,
goede ideeën. Het binnen zo'n idee. En we gaan het binnen de maar zo'n. Wat u zo'n belangrijk wordt, de 20 of 25 in dat interactieve proces. En dan maken we elkaar. Dus ik wil het graag lezen. Ik denk wel op één punt, één suggestie. Ik vind een jongere parlement sec jonken de steerte. Ik had liever dat er meer jongeren in de steerte komen van Friesland. Dat er echt meer jongeren op de lijst komen te staan van die politieke partijen waar toch ze gewoon participeren kunnen. En ik vind een jongere commissaris, er binnen echt een soort jongere burgemeesters, vind ik heel aardig voor het beeld. Maar we moeten beziekje bij de dingen die we terugvieren, net alleen nog maar dingen te doen voor het beeld, maar ook om de vitaliteit van de democratie en de participatie te nemen. Maar ik wil graag het boek van jou meenemen. Ik zal het net alleen nog lezen. Ik zal het ook inbrengen bij de 12 fractievoorzitters. En ik wil er graag met jou op een letter moment nog eens verder over praten. Ja, misschien klinkt Senaat ook wat. Je zei het als een mooi woord, oortvreemd. Ja, dat is oortvreemd. Ja. Is weer. Je ging een hoorn omheen. Ja. Was even vertellen waar het bist? En Ik ben Yannick. Ik ben ook tweedejaars student bestuurskunde hier in Leeuwarden. En ik ben heel blij dat u wel zo positief bent over het betrekken van meer mensen. Het normale gezin uit het kleine dorp die niet zo dicht bij de politiek staat. Maar wat we hier zien is toch wel kloof in generatie tussen de bestuurders die hier zitten. En jongeren die steeds meer problemen krijgen, in een leeg dorp wonen omdat er vergrijzing is. Niet zoveel toekomst misschien is op de plek waar ze zijn opgegroeid. Als je nou echt dat wil integreren, dus in bestuur, in de Senaat en van mij part ook in gemeenteraden, wat denkt u dan van een jongeren... Quotum? Nee, geen quotum. Van een extra veiligheidscheck voordat er iets doorgaat door de raad. Hey, wat betekent dit nou voor jongeren? Dat je gaat kijken, wat betekent dit voor de generatie die er straks zit? Die het straks met z'n allen moet doen voor degene die straks een goede oude dag wil hebben. Heb je een voorbeeld waar je denkt, dat zou nou goed geweest zijn als daar nou jongeren ook even hun mening over hadden kunnen geven? Nou, praktisch alles. Over 10, 20 jaar zitten we er. Dus over de plaatsing van het Cambuurstadion ook. Maar net zo goed over waar windmolens moeten komen. Of... Het Cambuurstadion gaat gewoon door, hoor. Precies, Cambuur komt eraan. Ja, meneer Brok, zou het ook handig geweest, want ja, ik ken nou eigenlijk voor de tweede keer al. Ik vat het even samen. Beloekhuis, want het is belangrijk, want wie wen je straks? En je misschien wel net meer. Ze weten er nou al. Dus ze zijn nou al onderdeel van de Friese gemeenschap. Ja, maar ze nemen de besluiten nog net. Nee, ik vind een jongere paragraaf ken ik aardig wezen, maar dat is in het verliezen ik wil eens Bart bij oren dingen. Die paragraaf moet erbij, die paragraaf moet erbij. Ik wil even waarom komen op wat het raadslid uit Zuidwest zei. Ik weet wel, net Elsenien had het zin om in een gemeenteraad te zitten of bij een wetenschap of bij een steerte. Maar het mooie is dat mensen zelfs de kaartje om te participeren in de democratie. Hè? Dat hoeft net altijd in de rier te wezen, dat kan ik in een platform te wezen, kan ik digitaal te wezen. En toch maar even het voorbeeld, doe ik 20 weer. En ik kwam in Ljouwen te wenjen, wie ik bij de gemeenteraadskeerkomsten hier 100 meter verderop. En in de Skoft kwam de fractievoorzitter van mijn partij nou meteen zei: jongen, vertel eens even, wat doe jij hier? Ik zei: nou, ik vind politiek wel leuk, ik wil wel actief worden. En een maand later zie ik in het bestuur en een peri later zie ik ook in de gemeente. Nou ben ik net een maat der dingen en ik ben net het voorbeeld. Maar als het zelfs onder knoppen zitten was, dan moest gewoon actief wezen, participeren en ik in die gremia actief wezen willen. Dus join the club, zou ik zeggen willen. Mooi. Nog één reactie hier en dan geven we naar uw orengast. Ja. Ja, hallo. Mijn naam is Jorrit Berendsen, ook tweedejaars bestuurskundestudent. En ik vind het heel mooi de ambitie die u heeft om te vernieuwen en ook om online te vernieuwen. Maar ik zie ook wel een gevaarlijk punt, tenminste in mijn ogen gevaarlijk. En dat is de burgerbegroting. Want ik vind de mensen die aanspraak mogen hebben op het
maken van beleid of het advies geven, die moeten ook op de hoogte zijn van de informatie. En ik vraag me af of meneer Jonker uit Jubbega een document van 20 pagina's wil lezen en om daar dan advies over te geven. Wat vindt u dan hiervan? Ja, dat is een hele mooie, wat je nou zegt. Kunt u daar kort op, kun je er kwart op antwoorden, meneer Brok? Is het weer zo slim met me net kwijt? Nee, Sjoch, als we alleen nog maar vroeg of rond te jouwen om mensen die begrijpen hoe het werkt, dan maken we net waan. Want dan krijgen we echt alleen nog maar de mensen, dan is het de soks van census kiesrecht. En dan maken we net net als niet en hoeft zaakkundig te wezen of een studie volgt te ha om participeren te kunnen. Ik vind dat ik de familie Jonker uit Jobbegeer het recht had om wat te sissen en wat te vinden. Ik als ze dat stuk van 60 pagina's net lezen had.